Goedenavond, dames. Welkom, dag Patricia. Kunnen jullie mij goed verstaan? Graag even een okeetje of een duimpje. Ik wacht nog even tot er een paar mensen binnenstromen. Ah, voilà, ik zie al een duimpje. Lizzie zegt perfect, heel fijn. Dag Monique, ja, blij met tips voor de rijpere huid. Ik ga mijn best doen om vanavond in mijn look om wat tips voor de rijpere huid mee te nemen. Nu, ik heb zelf nog geen super... Allee, geen rijpere huid. Dus ik kan niet alles laten zien, maar ik ga mijn best doen om toch wat informatie te geven en jullie eventueel met een aantal keuzes te helpen. Dag Ingrid, wat lief. Dag Annick. Dag Els. Ik ga mijn haren al wegsteken. Dus ik heb mijn gezicht al gereinigd. Ook zeer belangrijk om te blijven doen. Als je een rijpere huid hebt. Want key is, dat is echt eigenlijk ja, nummer 1 voor iedereen, blijf je huid hydrateren. Dus goed reinigen en hydrateren, super belangrijk om op langere termijn een mooiere huid te behouden. Hallo Marina. Ja, dus ik heb mijn huid gereinigd en ik heb die daarna gehydrateerd. Ik heb daar nu een aloe vera gel voor gebruikt, dus, maar dat is normaal gezien uw dagcrème, uw nachtcrème. Die gaat zorgen voor een constante hydratatie en voeding van die huid. Wat dan eigenlijk als eerste stap belangrijk is bij een rijpere huid, is om een primer te gebruiken. Ook weer omdat die primer een extra hydratatie gaat geven. En die zorgt ervoor, dat is eigenlijk een tweede laagje dat op de huid wordt aangebracht, dat die huid al meteen iets egaler gaat zijn. Dus dat is eigenlijk mijn eerste tip. En ik ga nu de illuminating gebruiken. Omdat ja, als je ouder wordt, kan je huid soms wat droger worden. Allee, bij sommigen kan dat iets meer als karton gaan aanvoelen. Dus het is echt belangrijk om daarop in te zetten. En daarom dat ik die illuminating primer daarvoor gebruik. Ik ga die aanbrengen met een pompje. Dus één pompje ga ik over het gelaat verdelen. Ik heb nu de borstel met het roosje. Maar dus je kunt ook de flat kabuki daarvoor gebruiken. En als er vragen zijn of andere vragen, dames, zet het in de comments. Dan probeer ik jullie zo goed mogelijk verder te helpen. Zo. Dat is de eerste stap. Wat je dan kunt doen als je zegt... Ik wil nog wat egaliseren, is je kunt het witte poedertje uit het bridal paletje gebruiken om zo nog eens over, dan wel met de platte kantpest van een blushborstel bijvoorbeeld, om zo nog eens over die fijne lijntjes te gaan.
Bijvoorbeeld als je, als je iets grotere poriën hebt, kun je dat hier ook erop deppen. Maar altijd werken in dunne laagjes. Je kunt beter gaan opbouwen dan dat je daar een dikke laag op zet. Want dat is eigenlijk ook een tip die ik wilde geven. Less is more. Als je huid rijper wordt, hou het luchtig, hou het natuurlijk. We willen vooral ervoor zorgen dat die huid er glowy, dat die er gezond uitziet. En we gaan dus wat zuiniger zijn met ons product. Dus even kijken, wat met de L'Huile de Beauté? Want ik vind hem nu persoonlijk overdag in de make-up routine te voedend om daar make-up over aan te brengen. Ja, dat hangt een beetje ook van je huidtype af natuurlijk. Hè. Als je echt een redelijk droge huid hebt, kun je eventueel naar die L'Huile de Beauté gaan. Maar als je eerder een normale tot gemengde huid hebt, het kan ook veranderen van seizoen natuurlijk. Hè. Je hebt mensen die bijvoorbeeld zeggen van ik gebruik in de winter de L'Huile de Beauté en in de zomer niet. Je hebt ook mensen die zeggen ik gebruik in de zomer enkel de L'Huile de Beauté om net iets meer die glow te krijgen. Dat hangt natuurlijk ook een beetje af van ja, wat heeft uw huid nodig. En dat is heel vaak ook proberen. Maar als die te vettig is, dan zou ik eerder voor een illuminating primer of de gewone mineral primer gaan. En dat eens proberen. Je kunt inderdaad ook afwisselen. Ja, zeer zeker. Wacht eens even kijken. Hey Sabine. Ja, dus zoals Sabine zegt, je kunt ook afwisselen. Dan ga ik verder met de concealer. Voor een rijpere huid zou ik die enkel adviseren als het echt nodig is. En ik werk graag met de liquid, omdat die een lichtere textuur heeft dan bijvoorbeeld de waterproof stick. Die gaat echt meer een laagje leggen. Ik vind dat dit eigenlijk mooier inblend. Je kunt ook werken met de minerale poedervorm van de concealer. Maar daar moet je mee opletten als je een drogere huid hebt, dat er dan weer niet... Ik ga in dit geval voor de liquid concealer. Die ga ik heel dun aanbrengen. Heeft u de Soppersol koffers? Ik heb alleen de kleine en de grote, maar dus niet de dubbele. En de grote die staat hier naast mij gevuld. Ik wil hem dadelijk wel eens laten zien, maar ik ga even verder met mijn concealer. Dus ik breng een beetje aan. En ik ga daar vooral eigenlijk, ja, bij mij is dit hier zo wat donker, de binnenkant ga ik wat aanstippen. En ik trek dat zo wat mee naar buiten. Ik heb hier iets te veel genomen. Wat je ook kunt doen, om dat nog mooier te laten blenden, is de blender gebruiken. Maar nu, ja, mijn puntje is eraf gegaan, dus ik kan het niet... Ik kan het niet helemaal te goed tonen, maar dus je maakt je blender, je maakt die nat en dan duwt je die wat uit zodat die lichtjes vochtig is en dan gaat je daar deppend over. Dus dat kan ook helpen, je moet dat maar eens proberen. Als je zegt van ik heb last dat in mijn lijntjes kruipt, om dat effect, om dat beter te laten blenden en dat effect iets natuurlijker te maken. Dus dan gaat je er zo over. Voilà.
Ik ga nog een beetje bijnemen voor zo wat plekjes te verdoezelen. Hier tussen de wenkbrauwen. En dat blend ik dan wat naar boven uit. Wat plekjes op de kin. Ik gebruik hiervoor de 2.0 omdat die eigenlijk het meeste matcht met mijn natuurlijke huidskleur. Bij een rijper wordende huid ook weer oplichten mag, maar let er wel mee op hoe meer licht je op iets zet, hoe meer aandacht je naar iets toetrekt. Dus daarom dat ik ja, goed, kijk naar de ondertoon, dus naar de kleur die ik gebruik. Voilà. Zo. Dat is lichtjes verdoezeld. Ik heb nu onder de ogen ook de 2.0 gewoon gebruikt. Ja. Ik gebruik wel eens een lichtere kleur, maar meestal blijf ik zo wat, ja, ga ik daar niet te licht mee. Het is ook zo, ja, je moet een beetje kijken wat je nodig hebt. Is u, Soms kan het onder uw oog net grauwer maken. Hè? Dus je moet een beetje kijken, heb ik een warmere toon nodig? Heb ik iets meer de perzikkleur als je echt blauwere kringen hebt? Dus ja, daar moet je de kleur eigenlijk wat op afstemmen. Goed. De volgende stap is de foundation. Nu, hier zou ik ook zeggen, als het niet nodig is, sla dan de liquid foundation over. Omdat dat ook weer een laag is die, het is een liquid, dus die gemakkelijker in uw lijntjes kan kruipen. Wilt je toch iets aanbrengen dat een beetje egaliserend werkt, dan zou ik hier gaan voor de CC cream, omdat dat een luchtigere textuur heeft. En daar zou ik dan ook niet te veel van aanbrengen. Dus ik ga die nu gebruiken met de double-ended. Op de zones dus waar nu, dus hier niet meer, maar op de zones waar nu nog niks is aangebracht. Dus hier. Ga ik dat luchtig aanbrengen. Zo. Eens even kijken. Welke productjes gebruik jij? Wel, Sabine, momenteel om te reinigen gebruik ik de producten van Caudalie. En verder hou ik echt wel van natuurlijke producten. Dus ik gebruik heel veel aloe vera gel, natuurlijke oliën. Ik heb bijvoorbeeld een olie op basis van rozenextract die ik in de avond gebruik. Dus eigenlijk hele natuurlijke, pure olie, zal ik maar zeggen. En dan kijk ik ook een beetje, de ene dag is dat iets voedender, de dag erop ga ik iets meer hydrateren. Dus dat is eigenlijk wat ik gebruik.
Maar ik ben wel heel benieuwd naar de productjes van Sopperso. Ik heb zelf al mogen testen. En ik had echt wel bij mezelf een heel mooi resultaat. Allee, eigenlijk al direct voelde ik... gaf dat toch wel wat een boost aan de huid. Dus ik ben heel benieuwd om, om dat verder uit te proberen, dat gamma. Dus waar zat ik? Ik heb dus heel lichtjes de CC cream aangebracht. En dan gaan we eigenlijk afpoederen met de Loose Mineral Foundation. Dus ik zou voor de rijpere huid zou ik echt dit als basisproduct aanraden. En zou ik bijvoorbeeld niet naar de compacte gaan. Omdat die is iets dekkender, maar ja, legt ook weer iets meer een laag erop. Terwijl dit echt... Ja, goed, zeker doorheen de dag zich vermengt met het eigen huidsebum en het nog altijd het natuurlijkste effect geeft, vind ik. Ik heb nu voor mij, ja, mijn doosje is gevallen. Er zit nog een klein restje in. Ik heb nu de Loose 3. En ik zou zeggen, qua kleur, qua tint... Laat u zeker adviseren. Bijvoorbeeld als je ouder wordt, kunnen sommige mensen last krijgen van bijvoorbeeld meer roodheden of een aantal adertjes in het gezicht. En dan zou ik zeker goed naar de ondertoon kijken. Want natuurlijk als je de iets rozere ondertoon neemt, gaat dat rood weer al versterken. Dus dan zou je eigenlijk beter naar een neutrale of een warmere ondertoon gaan. Dus, maar daar kunnen de apotheken u ook perfect in adviseren. Voilà, dus ik heb wat met de kabuki opgenomen. En dan gaan we die goed indraaien. Ik ga nog een beetje bijnemen. Voilà. Zo. Wat ik standaard bij mezelf altijd doe, is voor een beetje warmte te zorgen, de Soleil Brunet gebruiken. Ja, hij is nu bijna op, dus je gaat het niet meer zo goed zien, maar hij is er pas in een nieuwe uitvoering. Die ga ik eigenlijk... ik zie hier nog een vraagje. Glim je van de CC cream sneller dan van de liquid foundation? Ik zelf vind dat die wel iets meer... hoe moet ik het zeggen? Ik vind hem... Ja, vettiger zou ik niet zeggen, maar hij egaliseert meer. Dus het is niet dat je zo'n
Hij is niet zo dekkend als de liquid foundation. Maar echt super vettig, dat weer niet. Maar wel voedender, dus dat wel. Misschien kan ik het zo het beste uitleggen. Dus wel voedender, maar niet vettig. Maar dat hangt inderdaad ook weer af van de combinatie van alles wat je gebruikt. Eigenlijk de verschillende stappen. Welke dagcreme, welke primer. Dus een combinatie van alles wat je gebruikt. En dat verschilt van huid tot huid. En dat is soms ook het moeilijkste om die routine voor jezelf zo optimaal mogelijk te krijgen. Ja. Ja, inderdaad. Dat kan voor de ene persoon kan dat net rijker zijn en voor de andere dan weer niet. Ja, dus, maar het is sowieso, het zit zo wat tussen de skincare en de make-up in, hè, die CC cream. Dus het is, ja, het is verzorgender dan de liquid. Dus ik ga een beetje van de Soleil gebruiken. En die ga ik eigenlijk, ik ga die hier een beetje aanzetten. Hier zo. Waar dat botje zit. Juist onder dat randje. Maar het hoeft niet, dus ik doe dat vooral om het zo net iets minder vlak te maken. Zo. Qua blush, ook weer, ja, zou ik voor een rijpere huid zou ik gaan voor een zachtere tint. Dus dan zou ik eerder naar zo het roze-bruinige of de peach kleur gaan. Of eventueel voor de blush sticks, omdat die minder dat poedereffect hebben. Maar dat is ook weer wat je verkiest. Maar ik zou sowieso, ik zou daar niet te fel in gaan. En ik ga nu de, waar is ze? Waar heb ik hem gelegd? Ik ga nu de blush uit het contourpaletje gebruiken. En die ga ik eigenlijk aanzetten, dus we gaan lachen. Ik ga eigenlijk aan de bovenkant van het bolletje beginnen en ietsjes naar boven. Maar niet te veel naar boven. Want hier, ja, als je ouder wordt, zitten vaak hier wat rimpeltjes. Dus ja, daar zou ik wat mee opletten. Zo, ik ga het even zo laten en dan ga ik zelf eens zien of het voldoende is. En dan gaan we verder met de ogen. Voor de ogen ook weer, zet er een primer op. Ook weer dat tweede laagje dat al een beetje gaat egaliseren. Dus dat zou ik zeker aanraden. En dat zorgt er ook voor, ja, dat het beter op zijn plaats gaat blijven zitten. Hè. Eens kijken. Doe een beetje.
beetje op het ooglid. En dan gewoon met de vinger. Met de vinger verdelen. Zo. Die primer gaan we afpoederen met de beige. Ik ga nu de losse gebruiken. Het kan ook met de lingerie of met de kleur beige uit het palet nummer 1. En daar ga ik een blender voor gebruiken. Dus ik doe wat in mijn potje. Andere kant ook. En ik ga daar meestal dan zo eens even over met mijn vinger. Voilà. Ja. Voilà, dan voor de arcadeboog en de rest van het oog. Ga ik voor een rijpere huid best werken met een mattere oogschaduwkleur of een oogschaduw met een satijnglans. Ik zou zeker niet gaan voor hele fel blinkende of echte glitter, omdat dat ook weer meer aandacht gaat trekken en meer kans heeft om in die lijntjes te kruipen. De crème de la crèmes, als je die gebruikt, zou ik echt heel goed doseren, dus heel weinig van het product nemen. Die zet zich wel vast, maar ook ja, als je te veel van die crème op je oog gaat smeren, ja, dat gaat, dan gaat dat ook te veel in die lijntjes kruipen. Dus ik zou daar echt goed mee doseren. Of het eventueel als allerlaatste gebruiken om een beetje op het bewegende ooglid zo wat extra, een extraatje toe te voegen. Maar dus nu voor de arcadeboog ga ik beginnen met de kleur kanel uit palet 1. Dus dat is deze kleur. Die is ietsjes warmer. En die gaan we in de arcadeboog aanzetten. Ook met de blender. Met zachte bewegingen eigenlijk van buiten naar binnen toe en
die mag zelfs een beetje omhoog getrokken worden. Om dat oog te gaan optisch een beetje te gaan vergroten. Nu ga ik eerst even de andere kant aanzetten. En dat zijn eigenlijk kleuren die bij iedereen kunnen. Hè? Zo, ik ga dadelijk kijken of het nog wat feller moet. Ik zag in de community dat er ook vraag was om palet 2 te gebruiken. Dus daar ga ik ook gebruik van maken. Nu op zich, ja, die kleurtjes zien er heel glanzend uit. Maar ik ga die ook subtiel in de arcadeboog gebruiken. Maar doordat je die gaat uitblenden, worden die dus ook mat. Het is anders als je die echt deppend of nat gaat aanbrengen. Dan heeft dat heel veel glans. Maar je kunt dat dus perfect ook mee uitblenden met je andere kleurtjes. Dus dat is wat ik nu ga doen. Zo komt paletje 2 toch ook aan bod. En het eerste kleurtje wat ik ga gebruiken om die arcadeboog wat intenser te maken, dat is de kleur Sienna. Dat is deze. En daar ga ik eigenlijk dan, waar ik net geweest ben, net daaronder, overheen. Maar ik blijf wel aan de buitenkant. Voilà. Overgaan. Nu, je kunt perfect zeggen, ik doe een mooie, matte, lichte kleur op mijn ogen. En ik hou het simpel. Ik ga de kleur nog iets meer opbouwen. Maar weet ja, dat je hoeft niet super veel kleurtjes te gebruiken. Hè, voor een mooie natuurlijke look kunnen 2 kleurtjes ook wel volstaan. Ik ga het buitenste hoekje nog iets intenser maken. En dat ga ik doen met het kleurtje Lucide. Van palet 2. En dat ga ik met de pointen doen, omdat die ja, fijner werkt. En daar ga ik eigenlijk hier, ik ga beginnen met een V'tje. Af en toe in de spiegel meespieken.
dan ga ik daar het even met de blender terug over. Maar je ziet, ik werk nu vooral aan de buitenkant. Dat is omdat ik de binnenkant van het oog heel licht wil houden. Bij een rijper wordende huid, ja, we willen die ogen open trekken, we willen die open houden. Dus dat is de reden waarom ik vooral hier zo wat aan het opbouwen ben aan de buitenkant. Voilà, ik ga het even zo laten. En dan voor het bewegend ooglid ga ik een kleurtje van de Refillables gebruiken. En ik ga daar nu vandaag, omdat ik zo wat een rozigere blush heb gebruikt en het oog zo wat in mijn kleedje terugkomt, ga ik daar de Bisou voor gebruiken. Wacht, ik ga het proberen te laten zien. Voilà, de Bisou. Dat is ook een oogschaduw met een zijdeglans in. En die ga ik iets deppender aanzetten met de smudge. Ik neem wat op met de borstel. En dan gaan we die... En ik ga hier, je ziet het, tot hier aan mijn plooi ga ik nu met die kleur. Want ik wil het ooglid open houden. Zo. En als je nu zegt, ik wil dat hoekje toch een klein beetje meer oplichten aan de binnenkant, dan kun je dat bijvoorbeeld doen met de Nacré uit palet 1. Dat is dus de witste kleur. Ja, de Bisou heb ik gebruikt, inderdaad. Van de Refillables. Ik zal hem nog eens even laten zien. Dus dat is zo een hele zachte. Het is zo een beetje zacht roze met een beetje zijdeglans. Spiegel kijken. Het hoekje een beetje meer oplichten. Dan voor de onderkant van het oog en het lijntje zou ik voor de rijpere huid eerder gaan naar een poeder of een potlood. En dat potlood zou ik eventueel wat vervagen, zodat je ja, geen te harde lijnen gaat maken. En omdat dat ook weer al het meest natuurlijke is. Het minst harde. Ik ga nu de onderkant, die ga ik aanzetten met... ik ga nu de donkerste kleur nemen voor iets meer contrast. Dus ik ga daar terug de Lucide voor gebruiken.
En ik ga er het wenkbrauw, het penseeltje mee nemen, dus het hele fijne penseeltje. En ik ga echt proberen op die wenkbrauwrand te werken. Ik ga eigenlijk zachtjes echt over mijn wenkbrauwrand. Dus ik probeer niet de lijn echt onder het oog te trekken, maar echt zo over het. Ik ga zo echt over het randje heen. Zo. En ook weer vooral aan de buitenkant aanzetten, hè? Dus aan die kant van het oog. Ik ga nu vandaag gewoon met een bruin potloodje werken, dus het mineralenpotloodje voor boven het oog. En dat ga ik zoveel mogelijk ook in die wimperrand aanzetten om eigenlijk die lijn te verbinden. Als we ouder worden, worden soms de wimpers ook wat dunner. En ik ga echt proberen om die lijn wat meer aan te zetten, zodat dat ook terug wat voller lijkt. Ik ga daar even mijn spiegel voor nemen. Voilà, ik ga proberen zo te zetten dat jullie het toch nog kunnen zien. En dan, ik trek eigenlijk een beetje aan mijn oog. En dan ga ik over mijn wimperrand heen. Dus ik ga ook weer geen hele dikke lijn boven mijn wimpers trekken. Maar ik ga echt proberen eigenlijk die ruimte daartussen wat op te vullen. Dus even kijken, voilà, zodat het subtiel is, niet te hard. En is uw lijn toch wat dikker, ja, dan gaat je daar met weer, oftewel het platte penseeltje of met de smudgeborstel even overheen. Je kunt ook zeggen, ik maak het bijvoorbeeld als je het donkerbruin nog te fel vindt. Ik maak die bijvoorbeeld met een zachtere kleur. De café of zo, ga ik even daarover. Dus dat kan allemaal. Voilà. Wat ook belangrijk is voor een mooie oogmake-up, is onze wenkbrauwen. Hier zou ik, we willen ons oog opentrekken, zou ik ook weer focussen op eigenlijk de bovenkant van de wenkbrauw. Om die iets meer te gaan aanzetten, om wat liftender effect te krijgen. Ik ga dat doen met een combinatie van de café en de boucher vandaag, dus dat gebruik ik graag. Ik zou hier, als we ouder worden, worden soms ook onze wenkbrauwen wat dunner, zou ik met kleine streepjes gaan werken. Dus ik zou zeker geen hele felle, zware lijn gaan zetten. En ik zou ook altijd zorgen dat het zo wat afgestemd is op uw haarkleur. Dus ik zou zeker niet veel donkerder dan uw haarkleur gaan. Met die poeder kunt je het iets meer doseren en opbouwen. Maar het is wel zo, ja, waar je het eerste je poeder neerzet, daar zit het meeste. Dus ik ga eigenlijk nu hier zo wat beginnen. Zo
zodat het hier van voor niet te fel in één keer is aangezet. Ik neem wat bouchée en café. Dus die twee. En dan ga ik de vorm van mijn wenkbrauw volgen, maar langs boven eigenlijk. Voilà. Hier kun je, kunt dit eventueel iets hoekiger maken als je het mooi vindt. En dan wat naar beneden trekken. En hier ga ik nog eens even over van voor met wat er nog op zit. Maar dat geeft toch een iets meer afgewerkt geheel. Hè. Andere kant hetzelfde. En dat hoeft helemaal niet fel te zijn, hè, dames. Dat is eigenlijk... Zijn wenkbrauwen hebben een natuurlijke vorm, hè. Voilà, en dan kun je daar nog eens even met het wenkbrauwkammetje overheen gaan om ook weer de wenkbrauw naar boven te kammen en om dat wat te verdelen. Voilà. Zo. Dan zijn we bij de mascara. Ik ga eerst een lash primer zetten, omdat dat toch wat meer volume aan de wimpers gaat geven en ze mooier gaat spreiden. En ook hier weer bij, eigenlijk geldt dat voor iedereen een hele goede basis om die mascara vast te houden. Bij een wat rijpere huid zou ik vooral focussen op de bovenkant van de wimpers. Dus zou ik dit vooral gaan aanzetten. Zou ik daar de focus op leggen. En vandaag ga ik dus de primer en de L'Original daarvoor gebruiken. Ik zet die goed van onderaan, dus tegen mijn wimpers en dan zigzag ik en ik draai zo een beetje met mijn borsteltje. Ja, dus ik doe een klein beetje zo. Ja, ik ben even stil, dames. Voilà. Maar jullie zijn ook stil. De L'Original, dus dat is dit borsteltje. En ik trek dat zo wat naar buiten. Voilà.
Ah, je zit goed mee aan het volgen, Chriske. Dat is fijn. Zo, en ik trek dat wat naar buiten. Nu, als je zegt van, ik vind het te hard, je zou ook naar een bruine mascara kunnen gaan dan, hè. Dat kan ook heel mooi zijn, hè. Zijn er mensen aan het meekijken die de bruine gebruiken? Voilà, dat maakt toch altijd een verschil, hè? En als je zo het gevoel hebt van mijn wimpertjes zijn wat dunner aan het worden, je kunt natuurlijk ook altijd gaan voor een vals wimpertje, maar dan zou ik wel voor een heel natuurlijk wimper gaan, hè? Dus fijne haartjes, gewoon om iets meer aan te zetten. Oh ja, Sabine, ik wil die met een volumineus op. Ik wil de bruine ook wel eens proberen. Dat is ook een zalige mascara. Maar de bruine daarvan heb ik zelf nog niet gehad. Voilà, dat voor de mascara. Dan hebben we nog de lippen. Voor de lippen, als de lippen wat dunner worden, is het goed om met een lippotlood te gaan werken. En om niet te donker te gaan met uw kleur van lippotlood en lippenstift. Ik ga nu mijn lippen aanzetten met de, ik denk dat het de Vintage is. Dus dat ga ik als lijntje aanzetten. En dan is het ook goed om voor een cremige of een lichte gloss te gaan op de lippen. Sowieso gaat een lichtere kleur uw lippen iets voller en glanzender laten lijken dan een hele felle, donkere kleur. En in het thema van op een natuurlijke manier vind ik dat ook wel passen. Dus ik ga even in mijn spiegel kijken. Dus ik ga nu een lijntje rond de lippen tekenen. Ik volg daarbij de liprand. En wat zo'n potloodje ook doet, want dit zijn waterproof lippotloden. Als je dat mooi aflijnt, gaat dat er ook voor zorgen dat als je lijntjes hebt aan je lippen, dat je lipstick minder in die lijntjes gaat lopen, dus gaat uitlopen. Dus dat is eigenlijk vooral waarvoor we dat nu doen. Zo, ik ga een beetje... een beetje inkleuren, voilà. Nu, voor mij, dat mag iets meer kleur hebben. Ik ga voor de... als we in de roze tinten blijven, ik ga voor de rosé d'or. Die ga ik over mijn potloodje zetten. Dus dat is deze kleur. Voilà.
En ik wil die iets meer glossy maken. En dat ga ik doen met de Jones. Dus die ga ik daarover zetten. Zo. En dan kun je, als je zegt, ik wil, dit is eigenlijk de basis, ik heb vooral met de bruin tinten gewerkt en met de bisou om het licht te houden. Als je zegt, ik wil toch iets meer kleur, kun je naar een kleur uit je kledij gaan. Dus ik zou hier bijvoorbeeld nog de eucalyptus een beetje kunnen aanzetten aan deze kant. Of een andere zacht kleurtje uit de kledij zou ik dan kiezen. En dan gaan we nog fixeren, hè, om de make-up op zijn plaats te houden. En ook ja, zoveel mogelijk hydratatie aan de huid te geven. Hè. Ik ga de Majesté gebruiken. Even een beetje naar achter. Zo. Een paar keer sprayen. En dat zorgt ook zo voor die gezonde gloed. Ik heb nu geen highlighter gebruikt, omdat dat een beetje tricky kan zijn als je echt hier nogal wat rimpeltjes hebt. Dat gaat dan natuurlijk fel oplichten. Dus ik heb nu echt die glowing primer gebruikt, de fixing spray erover gezet. Dus om op die manier zowat die gloed te hebben in het gezicht. Dus ik vind nu extra highlighter, vind ik eigenlijk vind ik niet nodig. Ik ga eens even de haren losgooien. Voilà. Dus dit is eigenlijk meer een casual look die eigenlijk ja, die dagelijks kan voor iedereen. Voilà. Oh, Chriske en Monique, ja, bedankt. Dat is heel graag gedaan. Ik hoop dat de tips jullie kunnen helpen. Als er nog vragen zijn, stel ze gerust hier of op een later tijdstip in de community via berichtje. En dan, ja, als er geen vragen meer zijn, dan wil ik jullie hartelijk bedanken om mee te volgen. En dan wens ik jullie een hele fijne avond en een fijne 11e november. En ik post de look nog in de community. Dus daar kun je alles nog eens op het gemak herbekijken. Of je kunt het filmpje herbekijken. Hele fijne avond. En wacht, ik ga eens even zien. Ik zie nog een vraagje binnenkomen van Betty. Ik gebruik meestal de Setting Powder Glow. En daarover nog de Majesté. Is dat te veel voor een rijpere huid? Goh. Ik zou zeggen van niet. Want er is niks mis met glow. Maar het mag geen glitterbal worden natuurlijk. Hè? Dus, en, of als je al als je een heel glimmende huid hebt, zou ik ermee opletten. Maar op zich kunt jij gerust de glowpoeder gebruiken hoor. Ja. Ik doe dat soms zelfs ook. En als ik eens een keer iets meer
glimmende voorhoofd heb bijvoorbeeld, dan doe ik alleen dit stukje met een beetje van de matte. Wat ik wel altijd zou doen, is ik zou dat heel luchtig en los aanbrengen. Om echt te vermijden dat je zo een poedereffect krijgt. Hè. Dus ik zou echt een hele luchtige borstel gebruiken. En dan ja, kun je daar volgens mij niks verkeerd mee doen. Ja, ziet je subtiel. Ja, dat is ook de bedoeling. Hè. Zo. Dan wens ik jullie een hele fijne avond. En tot binnenkort. Bye bye.